Vandaag een lekker en origineel recept met pompoenen. Kookt u mee? Welkom bij Lodder de Smaken. Het is najaar en de blaadjes vallen weer van de bomen. Wij gaan koken met pompoenen en dat doen we samen met Brigitte. Brigitte Honing is 50 jaar, getrouwd en heeft 1 dochter. Ze is een sportieveling, want ze doet aan triathlon. Rennen, fietsen, zwemmen, niks is te gek voor deze fitte dame. Daarnaast houdt ze van lekker en gezond eten. Vandaag maakt ze voor ons een van haar favoriete maaltijdsoepen. Brigitte, wat heb je met koken? Ik vind koken leuk. Ik hou van lekker eten, maar vooral ook van gezond eten. En ik heb het een beetje meegekregen van mijn moeder. Die was ook vanaf dat ik klein was altijd in de keuken bezig met lekkere recepten en aparte dingen uitproberen. Dus zij heeft het je meegegeven? Ja, min of meer wel. Ja. Wat gaan we vandaag maken dan? We gaan een pompoensoep maken. Niet de standaard pompoensoep, maar een hele dikke gevulde maaltijdsoep. Daar komen allerlei soorten groenten in. Daar gaat een beetje pindasaus in voor een beetje het pittige smaakje. En dat is een hele lekkere, dikke gevulde soep. Voor dit recept hebben we nodig een rode pompoen, 2 liter water, 2 bouillonblokjes, 500 gram geschilde aardappelen, 400 gram uien, 1 courgette, 1 winterwortel, 200 gram prei, 1 teentje knoflook, 3 eetlepels pasta voor satésaus, 2 mini blikjes tomatenpuree, 1 theelepel gemberpoeder, 2 theelepels thyme en 2 theelepels oregano. Brigitte, wat heb je al voorbereid? Ik heb de pompoen, de aardappel en een halve courgette heb ik al gekookt, gaar gekookt in het water. En daarna heb ik dat met de mixer allemaal gepureerd. Het ruikt al heerlijk. En nu ga ik verder met de uien snijden, wortel, de andere helft van de courgette en een stuk prei. Die ga ik allemaal aanfruiten en daarna gaan die mee de soep in. Oké. Met de kruiden uiteraard. En dan maak je het recept vaak? Ik maak dat in het seizoen, nu de pompoenen makkelijk te krijgen zijn overal, maak ik de soep bijna elke 2 weken. Daar eten we dan met z'n allen van. Het is een hele dikke soep, dus bijna maaltijdsoep. Ja. Dus daar hoeft eigenlijk alleen maar stokbrood bij. Wat heel erg lekker is een uienstokbroodje. Wat doe je nu erin? Hier doe ik kokosolie. Oké. Doe ik het in bakken. Ik gebruikte eerst altijd olijfolie, maar tegenwoordig zeg maar dat kokosolie nog gezonder is. En ik vind het zelf ook erg lekker. Ja. Hey, wat is nou jouw geheim dat jij niet hoeft te huilen met die uien snijden? Ik spoel de uien altijd even af onder de kraan als ik ze gepeld heb. Dan is het dat vocht wat loskomt, dat is de boosdoener bij dat in je ogen gaat branden. Maar ik moet zeggen, ik heb ook wel eens pech dat het niet lukt. En dan zet ik me gewoon even een zonnebrilletje op. Grappig. Dus gewoon koud water even afspoelen en je hebt er veel minder last van. Ja. Nou, goede tip ook voor de kijkers. Ondertussen kunnen we vast, laten we de groenten iets lager staan, doen we vast wat kruiden in de soep. Doe gewoon groentebouillon. Ja, groentebouillonblokjes, Ja, hier van de Jumbo. die gaan erin. De thyme, dat worden 2 mespuntjes. Oké. Is wat milder. Zo, ja. Ja, je moet het op smaak brengen, hè, want pompoen heeft van zichzelf natuurlijk niet heel erg veel smaak. Nee, oké. Ja. Hoewel ik zelf wel de pompoen puur, af en toe zelfs frituur. Dus dan maak ik voor mijn dochter pompoenfrietjes, vindt ze heerlijk. Wat leuk. Ja. En pompoen is natuurlijk niet te vergelijken met een aardappel. Dus ik denk dat er in de pompoen sowieso ook nog eens een keer veel meer voedingsstoffen zitten. Dat lijkt mij ook. Ja. Een leuke tip ook. Dat zijn 2 theelepeltjes, 2 mespuntjes of kleine theelepeltjes thyme, 2 keer oregano en gemberpoeder. Ja. En dat gooi je even goed door elkaar. Ja, dan gaan er nog even 2 kleine mini blikjes tomatenpuree in de soep voor de smaak. Tomaat hoort er ook wel een beetje bij. Ja. Dan gooi we door. Ja. Nu gaat er ook iets bijzonders gebeuren, vind ik. Want dat verwacht je toch niet zo snel, hè? Nee.
pindasaus bij Ja, nou ja, dat is het pittige wat je er met smaak. Je maakt er pittig smaakje aan en het bindt. En je krijgt, kijk, pompoen is natuurlijk een groente die in de buitenlandse keuken veel meer gebruikt wordt, net als pindasaus. Ja. Dus dat, ja, het is misschien een combinatie van allerlei, Invloeden. allerlei buitenlandse invloeden. En is het een recept wat je moeder ook al maakte? Nee, dit recept heb ik van een trainmaatje van mij gekregen. Oké. En die at dat meestal voordat hij een zware training ging doen of de kou in ging. Zei hij altijd van eventjes een goede sterke bodem met flink wat brood erbij. Nou ben ik zelf niet zo'n hele grote broodeter, maar voor de koolhydraten, kijk, dan heb je de vitamines, het ijzer en de koolhydraten. En natuurlijk ook een beetje de vetten. Dan heb je alle voedingsstoffen binnen die je nodig hebt. Ja. De deksel die mag er nu af. De uien die zie ik al langzaam verdwijnen hier uit de pan, dus die zijn al behoorlijk gaar. De courgette, dat ziet natuurlijk mooi uit voor het kleurtje en de prei. Gewoon alles er lekker in. Ja. Nou echt, het ruikt heerlijk. Als het net zo lekker smaakt. Terwijl de soep gaat koken, ga ik kijken welke toepasselijke wijn we bij deze soep kunnen serveren. Daarvoor ga ik naar Kapelkenshof in Grashoek. Nou, we staan hier in Grashoek op de Roomweg 85 bij ons wijn- en golfdomein. Dus een van onze takken van sport is wijn maken. Het totale proces gebeurt hier op ons bedrijf. Dus we van de groei, de bloei tot de groei, tot de oogst en het verwerken, de vergisting en uiteindelijk de botteling. En het wordt hier ook nog voor 60-70% opgedronken. We hebben 4 rassen staan. Je begrijpt dat al die 4 rassen niet tegelijkertijd rijp zijn. Dus we beginnen met het eerste ras Solaris. Dan volgt een keer een gedeelte pluk rood voor rosé te maken. Dan weer een keer wit. En daarna rood voor rode wijn. En vandaag hebben we de laatste witte druiven geplukt. De Helios om de laatste witte wijn te maken. De wijnen die nu bij Jumbo liggen, die zijn van 2015, de witte. En de rode van 2014. Want rood ligt hier altijd een jaartje langer te rijpen op eikenhouten vaten. Nou, dit is ons arsenaal aan wijnen. Van rood naar Cuvée de Raum. Een jubileumwijn van 2015 met ons 10-jarig bestaan. Wat ik jullie mee wil geven voor de kok straks bij de Jumbo is onze wijn Peeljuweel. Peeljuweel is een hele volle witte wijn. Vol bij een gerecht zoals kip, een salade, dat soort dingen. En die wilde ik jullie meegeven voor de kok, voor bij de Pelemaas groente en Pelemaas peeljuweel. So follow the sun, and which way the wind blows when this day is done. Zo Brigitte, we hebben de wijn. Ik ben naar Kapelkenshof geweest en we kunnen lekker gaan genieten met een wijntje met de soep. Zullen we eens eventjes gaan proberen, wat inschenken. Kijken wat het winkelend publiek ervan vindt. Alsjeblieft. Dankjewel. Laat het eens smaken. Dank je. Heerlijk. Lekker vol met groenten. Echt lekker. Smaakt goed.
Zo, lekker soepje dames. Compliment. Ja, heerlijk. Nou, dat is smaken. Ja, dank u wel. Ja. Lekker. Heerlijk. Zo, dan kunnen we toosten op onze fijne samenwerking, de heerlijke soep. En hopelijk zien we je nog een keer. Wilt u dit lekkere recept nog eens nalezen? Dat kan op onze website omroeppnm.nl. Wilt u zelf een keer komen koken met mij? Dan kan dat ook. Tot volgende week.